Na dit seizoen gaan Vesta, Oud-Meilik en de voetbalclub van Sint-Odile in Berg fuseren. Aan de ploeg uit Berg de taak om de nieuwe fusieclub van start te laten gaan in de 4e klasse, want daar komt de ploeg in Oud. Vesta Oud-Meilik speelt Eindtrepke leger en dus moet Sint-Odile in Berg in ieder geval voor handhaving zorgen, zodat de nog op te richten nieuwe fusieclub in de 4e klasse van start kan gaan. Afgelopen zondag speelde Berg Oud in Pei tegen Rios 31 en die ploeg wacht nog altijd op zijn eerste overwinning dit seizoen. Met de fusie zijn we volop in beweging, dus de commissies zijn al gevormd. Dus voor allerlei dingen uit te zoeken, wie en wat. Dus het gaat wel te gebeuren. Is er al een naam voor de nieuwe club? De naam is er wel al, maar volgens mij wordt het nog goed geheim gehouden. Althans, ze proberen ze het geheim te houden. We hebben de eerste helft van het seizoen heel slecht gedraaid. 3 punten, dat zit heel veel denk ik. We moesten ook geen excuses gaan zoeken van hoe komt dat door enzovoort enzovoort. Nee, goed. Ik heb in ieder geval wel, ik heb maatregelen getroffen naar de tweede helft van het seizoen toe. Ik heb wel de groep aangevuld met spelers die wat ik van het verleden hier ken, die we zelf onder mijn hoede heb gehad, om de groep breder te maken en de concurrentie gaat te vergroten. En ik durf wel uit te spreken dat mijn doel is, nog een half seizoen, om ervoor te zorgen dat het einde van de rit Rios volgend jaar ook 4e klasse blijft spelen. Hoe gaan de wedstrijden gespeeld worden toekomstig? Ze gaan het ganse complex van Vesta, want dat is eigenlijk ook het beste, ja, het schoonste complex, of het schoonste. Een groot complex moesten ze ook met de 2 verenigingen zeg maar, opgezet met 4 speelvelden en een open kleedlokaal en een grote kantine. Dus zeker dit complex is dat natuurlijk wel goed geëigend daarvoor. Vandaag dus Rios, die kennen ze vanavond tot kort. Wie zuist de wedstrijd dadelijk? Ja, dit is de eerste wedstrijd na de winterstop, dat is altijd heel moeilijk. Maar ik hoop dat ze vandaag niet de eerste overwinning zullen boeken, dus ik hoop dat ze het mogen ze de volgende week pakken, maar vandaag leven niet. We hebben kwaliteit, dat hebben we ook in de eerste helft van het seizoen laten zien. We is toevallig 2 keer geweest, zowel tegen Roosteren als tegen Münstergelijn. Daar hebben we eigenlijk 2 punten in de eindfases weggegeven. Daar hebben we genoeg mogelijkheden gehad om reëel uit te lopen. Zelfs voor een leeg goal gemist hebben in de eindfase van 2-1 naar 3-1. En uiteindelijk in de blessuretijd tegen Roosteren 2-2 tegen is. Tegen Münstergelijn hebben ze het zelf gezien, 2-0 uitgelopen. En niks in het handje en 2 spelervattingen in de eindfase die wordt er geweldig in gaan. En dan stap ze weer met 1 punt van het veld af. Dat gaat nu niet meer gebeuren. Nee, want als we vandaag natuurlijk 3 puntjes pakken, dan komen we op hun op 9 puntjes. Ja, dan hebben we denk ik wel een beetje ruimte naar een degradatie of naar een competitieplaatsen. En dan komen we kort bij de doelstelling voor handhaving. Dat is absoluut ons doel vandaag, om de 3 punten te pakken. Ook weten in de achterkop dat ik Odilieberg echt niet onderschat. Want we hebben de afgelopen 2 jaar niet één keer van ze kunnen winnen. We hebben een aantal keren gelijk gespeeld, we hebben een keer verloren. Dus we weten wel wat is de wachttijd. En van 2 ploegen die vooral handhaving als belangrijkste doel voor dit seizoen hebben, verwacht ze niet een hele spannende wedstrijd. Maar dat zou het toch wel weren, want er waren genoeg kansen op het sportpark in Pei. Een afstandsshot is er in eerste instantie van Kai Oelers, een van de gevaarlijkste mensen van Rios. Zijn shot zeilt over. Aan de andere kant is Berg dicht bij een doelpunt. De voorzet gaat echter aan Jonathan Hermans, de spits van Berg, voorbij. Dan weer Rios in de rode shirts. Met een voorzet bij de tweede paal niet, kan weer weggewerkt. Komt dan voor de voet van Wouter Pilane en dat besluit maar eens uit te halen en dat scoort. Wouter Pilane met de 1-0 voor Rios. Bekeken shotje. En keeper Denissen van Sint-Odile in Berg is kansloos. 1-0 op het scorebord. En dat hebben we eerder gezien dit seizoen. Rios op voorsprong komt. Maar tot nu toe lukt het dus niet om de overwinning over de streep te trekken. Het steekbelken van Pilane op Pavicic. Maar ook keeper Denissen dan uit zijn goal en die is op het tijd. En zo zijn we dus kansen voor beide doelen. Maar de score bleef heel lang 1-0 voor Rios. Maar dat nu via Jonathan Hermans. Zet de bal voorgezet en er staat alleen Dirk Verbeek. Tussen een 4-tal verdedigers komt toch heel wijd Verbeek. En dan uiteindelijk geen doelpunt. Sander Muizers met de vrije bal. Heeft de bal hoog voorgezet. En dan kan er zomaar bij de tweede paal binnenstuiteren. Maar nu gaat de bal over via de voet van Jennis Muizers. En meer zullen we niet te zien krijgen in die eerste helft. We gaan dus kijken naar beelden uit de tweede helft. Met een kansje voor Rios. Maar het shot van Pavicic wordt geblokt.
Aan de andere kant Berg natuurlijk in die tweede helft op zoek naar een gelijkmaker. Een aantal spelers naar de grond. Geen strafschop. En dat was het volgens mij gewoon niet. Rios nog altijd maar met einddoelpunt verschil op voorsprong. En dan moet er dus eigenlijk een bij komen. En kansen waren er. En was dit een penalty? Nee, zet de scheidsrechter doorspelen. Het gevaar komt echter vooral over de linkerkant. Steven Sliepen. Sliepen de man voorbij. Moet nu gaan voorzetten. Maar dan staat er altijd nog keeper Denis in de weg. En zo zijn er dus wel kansen, maar het ontbreekt een beetje aan de eindpaas. Met name aan de kant van Rios. Steven Sliepen probeert het nog maar een keer zelf. Maar zo makkelijk laat deze keeper zich niet verrassen. Komt er een tweede doelpunt. Misschien wel via deze Steven Sliepen weer. En een hoge bal, die verdwijnt via de voet van rechtsback Jeroen Wolters over de achterlijn. En daar komt er weer. En dit keer aan de noodrem getrokken. Frank Muizers luidt Steven Sliepen niet voor de derde keer doorlopen op de keeper. En moet het bekopen met een gele kaart. Sliepen met weer de actie over de achterlijn. De voorzet. Bal hoog voor en dat moet een prooi zijn voor de keeper. En dat is het ook. Zij het dat er aangevallen werden door de speler van Berg. En zo bleef het in die tweede helft heel lang 1-0. En als het heel lang 1-0 is en Rios, dan hield iedereen zijn hert vast. Want Rios heeft twee keer toe dit seizoen in de allerlaatste minuut een voorsprong moet hen gegeven. En gaat dat hier weer gebeuren? Iedereen met druk, alle hands aan dek. En dit keer ten koste van een corner verdedigd. Opnieuw de corner, bal voor, de keeper zit mis en dan gaat er voor langs. Dan wordt de bal opgeruimd werden. Maar hoe weet komen ze dan niet en dan kan er zomaar opnieuw ingebracht worden. Maar een hectische slotfase. Dan, de keeper zit mis, nog niet gedaan, weggewerkt. Nu je corner. Keeper en alles en iedereen van Berg noemt het naar voren. En dan wordt de bal weggewerkt. En dan horen we het eindsignaal. En dan is het toch eindelijk een keer gebeurd. Rios wint voor de eerste keer dit seizoen naar Bijgeveld van Sint-Odiliënberg. Dat met name in de slotfase nog heel dun bij een puntje was. Maar dit keer was het Rios toch echt een keer gegund. De eerste overwinning van het seizoen wordt geboekt tegen Berg.